Ga helemaal ontspannen liggen, zitten. En wees je bewust van je lichaam in deze ruimte. Voel je hele lichaam. Die ligt op de vloer, die zit op de stoel. En alle geluiden die je hoort om je heen, mogen er helemaal zijn. En ze verdwijnen wat naar de achtergrond, terwijl je luistert naar mijn stem. En terwijl je luistert naar mijn stem, ga je met je aandacht naar je ademhaling. Voel de beweging van de ademhaling in je lichaam. En voel waar je lichaam de stoel raakt, de vloer raakt. En je hoeft dat alleen te voelen. Je heel bewust te zijn van die contactpunten met de stoel, de vloer. En maak het jezelf zo comfortabel mogelijk. Als je nog niet helemaal lekker zit of ligt, pas dan je houding aan, zodat je helemaal kan overgeven aan de mat, de stoel, de vloer. Jij hoeft even helemaal niets te doen. Voel de stilte in je lichaam. Je lichaam is helemaal ontspannen en rustig. En nodig je hoofd uit om het voorbeeld van je lichaam te volgen. En laat je gedachten ook wat stiller worden. En ga dan met je aandacht naar je hart. Adem in door je hart en adem uit door je hart. Adem in door je hart en adem uit door je hart. En voel hoe je lichaam zich steeds meer ontspant. En helemaal niets hoeft te doen. Adem in door je hart. En adem uit door je hart. En ga dan bij jezelf na. Welk gedrag je graag zou willen veranderen?
Waarin zou je meer keuzemogelijkheden willen hebben? Welk gedrag wil je liever niet meer doen? Wat zou je wel willen doen? En wees daarbij mild en liefdevol naar jezelf. Je constateert een gedrag wat je liever niet meer wilt en wat je juist liever wel wil doen. Adem in door je hart en adem uit door je hart. En dan mag je deze wens laten voor wat hij is. Geef hem als het ware aan je onbewuste. En denk er verder niet over na. En dan volg je mijn stem. En geef je aandacht aan alle lichaamsdelen die ik opnoem. Een zachte, liefdevolle aandacht. En breng die liefdevolle, zachte aandacht naar je rechterhand. Voel je rechterhand. De binnenkant van je rechterhand, de buitenkant van je rechterhand. Voel je rechterduim, je rechterwijsvinger, je rechtermiddelvinger, je rechterringvinger, je rechterpink. En voel je hele rechterhand, je rechterpols. Voel je rechteronderarm, je elleboog, je rechterbovenarm, je rechterschouder. Je rechteroor, de bovenkant van je hoofd, de achterkant van je hoofd, voel je voorhoofd, je rechterwenkbrauw, je linkerwenkbrauw. Je rechteroog, je linkeroog. Je rechterwang, je linkerwang. Voel je neus, je bovenlip, je onderlip, je kin, je kaken. Je linkeroor. En voel je linkerschouder. Je linkerbovenarm. Je linkerelleboog. Je linkeronderarm. Je linkerpols. De binnenkant van je linkerhand, de buitenkant van je linkerhand, je linkerduim, je linkerwijsvinger,
je linker middelvinger, je ringvinger, je linker pink. En voel je hele linkerhand. Voel je hele linkerarm. En voel je hele rechterarm. Voel je rechter sleutelbeen. Je linker sleutelbeen. En het punt tussen je sleutelbenen. Voel je ribbenkast. Je maag. Je buik. Je bekkenbodem. Voel je onderrug. Je middenrug, je bovenrug en voel je hele rug. Voel de linkerzijkant van je bovenlichaam, de rechterzijde van je bovenlichaam en voel je hele bovenlichaam tegelijkertijd. Voel je rechterheup, je rechterbil. Je rechterbovenbeen. Je rechterknie. Je rechter onderbeen, je rechter enkel, je rechter hiel, de onderkant van je rechtervoet, de bovenkant van je rechtervoet, je rechter grote teen, tweede teen, derde teen, vierde teen, vijfde teen. Voel je hele rechtervoet en voel je hele rechterbeen. Voel je linkerheup, je linkerbil. Je linker bovenbeen, je linker knie, je linker onderbeen, je linker enkel, je linker hiel, de onderkant van je linkervoet, de bovenkant van je linkervoet. Je linkerteen, je grote teen, tweede teen, derde teen, vierde teen, vijfde teen. Voel je hele linkervoet en je hele linkerbeen. Voel de hele linkerkant van je lichaam. En voel de hele rechterkant van je lichaam. En voel je hele lichaam tegelijkertijd. En visualiseer dan een lichtpunt in het midden van je borstkas. En bij de inademing wordt dit lichtpunt groter en groter in jou, om jou, door jou.
als een bal van licht waarin jij aanwezig bent. En bij de uitademing laat je dit lichtpunt weer helemaal klein worden tot een heel klein lichtpunt in het midden van je borstkas. En doe dat nog een keer. Bij de inademing wordt dit lichtpunt steeds groter en groter. Als een bal van licht in jou, om jou, door jou. En bij de uitademing wordt dit lichtpunt weer een heel klein lichtpunt in het midden van je borstkas. En visualiseer dan die grote bal van licht in jou, om jou, door jou, tegelijkertijd met dat kleine lichtpunt in het midden van je borstkas. En dan laat je dit weer los. En dan tel je op elke uitademing van 9 naar 1. En als je onderweg de tel kwijtraakt, begin je weer bij 9. 9. 8. 7. 6. En dan laat je het tellen weer los. En herinner je dan het gedrag wat jij niet meer wilt. En herinner je een moment in het verleden waarop je dit gedrag deed. En kijk naar de omgeving waarin je dit gedrag doet, wat je niet meer wilt. En kijk met liefdevolle vriendelijkheid, mildheid en compassie naar het gedrag wat jij doet in die situatie die jij niet meer wilt. Kijk naar jezelf. Wat je daar doet, hoe je reageert op de omgeving, hoe de omgeving reageert op jou, wat je voelt, wat je denkt, wat je zegt. En waar in je lichaam voel je dit deel? Waar in je lichaam voel je dit deel in jou?
die dit gedrag doet. En neem daar maar contact mee op. Ga maar naar dat deel van je lichaam waar je dit gedrag voelt. En doe dit met aandacht en liefdevolle vriendelijkheid. Verwelkom dit deel, ook al doet het gedrag wat jou als geheel niet meer past. Maar je weet dat dit deel een positieve intentie voor je heeft, want anders zou die dit gedrag niet doen. Dus verwelkom dit deel met een wetenschap, ook al snap je die nu nog niet, dat dit deel een positieve intentie voor je heeft. Dit gedrag doet met een reden die voor dit deel heel belangrijk is. Verwelkom dit deel en zeg tegen dit deel dat het er nu helemaal mag zijn. En dat je graag wilt ontdekken, wilt weten wat dit deel voor jou betekent. Dus nodig dit deel uit om zijn stem te laten horen. En vraag maar aan dit deel: wat wil jij voor mij bereiken? Wat is er zo belangrijk voor jou dat je dit gedrag doet? Wat wil jij voor mij bereiken? En als het helpt, kijk dan nog eens naar dat gedrag wat je niet meer wilt. Let heel goed op wanneer het begint. En vraag met oprechte aandacht en nieuwsgierigheid: wat precies zorgt ervoor dat ik dit gedrag doe? Wat wil dit deel voor mij als geheel bereiken? Iets wat dit deel heel belangrijk vindt en wacht op antwoord. En bedank dan dit deel voor de positieve intentie. En wees dankbaar voor die positieve intentie, want dit wil dat deel voor jou bereiken. Omarm dit deel. En zeg tegen dit deel dat het gedrag wat dit deel nu kiest voor jou als geheel niet meer werkt.
maar dat de positieve intentie bewaard mag blijven. En bedank nogmaals dat deel voor die positieve intentie. En verzeker het deel dat die mag blijven voor de positieve intentie. Maar dat je graag samen met dit deel wilt onderzoeken welk nieuw gedrag nu beter past. Waarbij de positieve intentie van dat deel gehoord wordt, gezien wordt en gevoeld mag worden. En stel jezelf de vraag: welk gedrag, welke keuzes kan ik maken die nu beter bij mij als geheel passen, met dezelfde positieve intentie, maar dan met ander gedrag? Welk gedrag, welke keuze past nu op dit moment van mijn leven beter bij mij als geheel? Stel samen deze vraag aan je creatieve onbewuste, aan je hart, je ziel of je hogere zelf. En wacht op antwoord. Welk gedrag, welke keuze, dienst mij nu het meest, dient het grotere geheel en past nu beter bij mij. En wellicht komen er meerdere alternatieven. En kijk samen met jouw deel. Welk alternatief goed zou werken? En spreek met dat deel van jou af dat je deze nieuwe keuze, dit nieuwe gedrag, een tijdje gaat doen om samen te ontdekken of dit het meest passend is voor deze fase van jouw leven, waarbij de positieve intentie van dat deel gewaarborgd blijft. En spreek met jouw deel af dat je over een tijdje bij dat deel terugkomt en dat je samen gaat kijken hoe het dan is. Of het zo goed is of dat er nog aanpassingen nodig zijn. En spreek nu met jezelf een periode af waarin je dit nieuwe gedrag, deze nieuwe keuze daadwerkelijk gaat doen en wanneer je weer bij jouw deel terugkomt. Thank you.
En dan neem je afscheid van dit deel, ook al is het niet een echt afscheid. Want dit deel blijft een deel van jou en mag altijd blijven bestaan. En dan keer je terug met je aandacht naar je hart. En adem in door je hart. En adem uit door je hart. En stel je eens voor een situatie waarin je dit nieuwe gedrag, deze nieuwe keuze, gaat doen. Stel je dat maar helemaal voor. De omgeving waarin je dan bent. En kijk naar het nieuwe gedrag. De nieuwe keuze. En voel hoe je daarbij voelt. Welke kwaliteiten je dan inzet. En wat je dan gelooft. En welke rol je dan vervult in jouw omgeving. En kijk er maar naar hoe je dat doet. Hoe je dan voelt. En bij elke toekomstige situatie waarin je dit nieuwe gedrag, deze nieuwe keuze nodig hebt, ga je dit doen. En op de afgesproken tijd keer je terug naar jouw deel en ga je evalueren of het zo helemaal goed is. En wees dankbaar. Voel dankbaarheid in je hart voor deze nieuwe inzichten. En adem de positieve intentie in door je hart en uit door je hart. En dan adem nog een keer diep in door je hart en uit door je hart. En word je dan weer bewust van je lichaam. De ruimte waarin je zit of ligt. En dan mag je rustig weer wat gaan bewegen. Je uitrekken en strekken. En op jouw tempo weer terugkomen in je dagdagelijks bewustzijn. En langzaam overeind komen.